getuige zijn van, je mag wel zeggen, een zeer bijzonder ritueel. Het is vandaag de verjaardag van Miss Sophie. Miss Sophie is een hoogbejaarde dame die elk jaar op een verjaardag een diner organiseert. Zo ook vandaag. Miss Sophie vindt het dan heel chic om haar liefste vriend bij haar te hebben. Alleen, er is één ding. De vrienden zijn helaas fysiek niet meer onder ons. Toch wil Miss Sophie deze dag niet voorbij laten gaan om toch het gevoel te hebben dat deze vrienden bij haar zijn. In deze heeft James de Butler een zeer belangrijke rol. Hij heeft toegezegd om hier het in te willen betekenen. Wie de orde volgt, zal ook het gedrag van James zich gewoon veranderen. We willen erbij zeggen dat het gedrag gekoppeld is aan de persoon van James en niet aan de personen die hij vertegenwoordigt. Kijk, geniet van deze bijzondere gebeurtenis. Miss Sophie. Want ziet het op een groot hoekje gezocht. Oh, dank u wel, James. Rustig aan, rustig aan, rustig aan. Heel even zwart, rustig. Raadjes. Zal ik even aanschuiven? Ja, dank u. Alsjeblieft, Miss Sophie. Dank u wel, James. Ik moet zeggen, het ziet er weer geweldig uit. En het is ook voor 5 personen ingedekt, James. Maar je zeker, Miss Sophie. Op uw gewens heb ik voor 5 personen ingedekt. Dat is heel fijn, James. En is iedereen er ook? En iedereen is hier ook gevraagd. Ah, fijn. Is Bontje er? Jazeker. De heer Bontje, de aanjager van VV, de Gangmaekers, tevens landing met de Bontje Aovendj. Oh, fijn. Zeg, en onze grote vriend Oetroemen, Hael Pijpers, is daar ook? Jazeker. Ja, Lieve de heer Hael Pijpers, de enigste uur binnen het Gangmaekersriek en de oudstadsprins 2000. En de grote vriend van het Jan Plaatsen buffet. En mijn vriendje Thijs Haelmakers, is daar ook? De heer Thijs Haelmakers, ja, geboren en getogen in Hael en nu resideren in zijn geleefd Maastricht. Ah, fijn. En dan hebben we nog 2 Haelmakers. Jazeker, Miss Sophie. De heer Haelmakers. Ook voor de jongeren hier aan de veerkant, wellicht dat die gaat rustiger kennen ze. Dan kennen ze ook een beetje van de historie van de Bontje Aovendj en van de vaste Lovend metkrijgen. De heer Haelmakers, de afgevaardigde van de Surama's en de zorgt voor de vrolijke noot. Ah, fijn. En ik vond niet dat iedereen er weer is op dit jaar. En James, ik denk dat we beginnen met het zoeken. We gaan beginnen met het zoeken. Ja, lekker. Ja, zo. Het is wel fijn dat je ook allemaal weer gekomen bent. Het is toch weer heel leuk. Ik voel echt goed. Gewoon weer een fietsje. Oh, James. Wat heb ze voor een zoekje voor ons vandaag? Miss Sophie, kijk eens. Een heerlijke Zuidse soep. Een Zuidse, dat is erg. Daar hoor je heel erg van een Zuidse. Zeg, en James, Ja. ik denk dat we een sherry doen. Een sherry, Miss Sophie. Ja, een sherry niet zoeken. Miss Sophie, dezelfde procedure als Furion. James,
dezelfde procedure als ieder jaar. James, dezelfde procedure is ieder jaar. Zeg, James, is het ook wel een beetje een droge sherry? Och, monsieur. De sherry die is zo terug. Wie een kameel die al 3 weken verhalen ze in de Sahara. Oh, James, hoe grapjes altijd. Lekker. James, ik denk dat we maar eens moeten proosten. Ben? Love me tender, love me true, oh my beautiful Phil. For my darling, I love you, and I always will. Oh, dankjewel. Wat zou de Elvis van echt eerst kennen moeten? En proost Giel. Sophie, moet dat doen. James, net zo wie in 2000. Die spreuk met z'n toch, dat vond je toch zo leuk? De spreuk. Allee. 1, 2, 3. Druk over de brug. Thanks. Oh, mijn Sophie. Wat zegt er een leven daar? Ach, kijk eens. Dat is jammer. En tjur. Wat heb je toch zo'n blauwe ogen? Schon blauwe ogen, du hast mich in der Nähe und in dir. Es gibt in die Augen James, het soepje was heerlijk. Heerlijk. Ik denk dat we aan het kippetje kennen. Het soepje was heerlijk. Het soepje was heerlijk. Welke is James al met het kippetje? Het kippetje. De tok-tok. Oh, dankjewel. Alsjeblieft. Los. Oh, het is een plofkippetje. En James, ik denk dat we een wit wien kunnen doen bij het kippetje. Witte wien, het kippetje. Ja, James. En dezelfde procedure als vorig jaar. James, dezelfde procedure als eerder jaar. Personeel vandaag. Zeg, James, is het een beetje een zuidweekend? Ik moet hier
het zeggen, Miss Sophie, dit is nog een behoorlijke zoere wien. Oh. Je kijkt aan die steden erop, toornig wien. Nou, ik denk dat we maar eens moeten proosten op dit hele kippetje. Waar? Aovendj, put a chain around my neck, I'll let me ask you where, oh, let me be your daddy girl. Oh, ja. Oh, proost inderdaad. En Giel, Miss Sophie, kom even vanwege het plezier te doen. vreugde en plezier te doen. Dankjewel. 1, 2, 3, druk! Even druk! Kees, Je zit erin leef, maar een prachtig daar. oh, ik ben er een beetje verlegen van. Ach, Tje, wat maakt het goed? ja. Oeh. Dankjewel, James. We moesten een tipje afruimen. En ik denk dat we voor het fruit gaan. Miss Sophie, de verboden vrucht. Verboden vruchten, dat vind ik altijd heerlijk, James. Lekkere pruimpjes, gaat banaantjes, Ja, James, zet het nog maar goed hier. ananas. Ja. Oh, lekker, James. Het ziet er bijzonder goed uit. En trouwens, James, ik denk dat we voor een portje gaan voor wie het fruit. Wat zeg je? Een portje wie het fruit. Portje. Een portje. Alsjeblieft. Ja? Echt.
James, wie doet ze eigenlijk aan het bordje? De Kim doet de kelders van de tram. Dat is van de kleine dikke van de tram. Ja, dat ken ik nog. Ik weet niet wat hij wel voor kwaliteit, dus dat zal wel een goed zijn. En trouwens, James, de wetenschappen, dezelfde procedure als hier in de vraag. Dezelfde procedure. Dezelfde procedure als eerder, joh. James, ik denk dat we even moeten proosten. Dat heel zo'n pijp nog niet vol. Weet je, James, zou ik eigenlijk eens gaan zeggen? You the devil in the sky. The devil in the sky. Ja, jij maar moet 1, 2, 3, druk even daar! Thijs. Je ziet alleen meer lief. En prachtig, maar nog een geweldige dame. De berg is los! James, ik heb genoten van het heerlijk etentje weer. Hier heb ik vandaag. Maar ik denk dat ik me even terugtrek. Oh, je wilt naar bed? Ik ga me even terugtrekken, James. Zal ik je even helpen? Ja, dat is erg fijn. Ja. Kom maar, James. Ja. Kom maar. Miss Sophie. Ja. Dezelfde procedure als vorig jaar. James! Dezelfde procedure als eerder, James. Dan zal ik eens gewoon mijn best doen.